verder met een chique medley van Glenn Miller. En Glenn Miller staat erom bekend om zijn typische sound. Wat heeft Glenn Miller gedaan? Hij heeft de klarinetklank met de saxofoons laten blenden. En dan krijg je de typische Glenn Miller klank. De harmonie van Glenn laat ik dit nu weer. Er is plaats zat hiervoor, dus er kan gedaan zweuren. Niet allemaal tegelijk. Oké. Ze willen niet. Het is veel te warm voor een aarde. Ah, shit.